السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. In het leven van de vurige toegewijde van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Wat te danken was aan het feit dat hij de leer en de praktijk volgde van zijn meester en gids, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. En ook zijn begeleiding tot zijn gemeenschap in dit opzicht zal ik presenteren. Gezien de hoge standaard van zijn nederigheid, heeft Allah de Almachtige dit zelf bevestigd door middel van een openbaring. Op 18 maart 1907 ontving hij de openbaring. Hij is tevreden met uw nederige manieren. Op een bepaalde plek verklaart de beloofde Messias al-Islam: het is aan deze nederige geopenbaard dat vanwege mijn zachtmoedigheid, nederigheid en vertrouwen in God, oprechtheid en de tekenen en hemels licht, ik op de Messias, namelijk Jezus, lijk in zijn vorige leven, en dat de aard van deze nederige en de aard van de Messie sterk op elkaar lijken, alsof het twee stukken van hetzelfde juweel zijn of twee vruchten van dezelfde boom. De harmonie tussen ons is van een zeer grote omvang, dat er heel weinig is dat het geestelijke oog tussen ons kan onderscheiden. Er bestaat ook een duidelijke gelijkenis, een uiterlijke gelijkenis, namelijk dat de Messias een volgeling en dienaar van het geloof van een volmaakte en hooggeplaatste profeet was, namelijk Mozes a.s. En zijn evangelie is een tak van de Torah. En ook deze nederige is een van de meest nederige dienaren van de majestueuze profeet, wie Sayyid Rusul, de leider van alle boodschappers, alayhimussalam, en de kroon van alle boodschappers is. Ooit zijn persoon tegen de beloofde Messias al-Islam dat tijdens het schrijven van de filosofie van de goddelijke openbaring, met andere woorden Haqiqatul Wahi, een boek geschreven in de laatste fase van zijn leven, en het herhaaldelijk proeflezen ervan, u had zich enorm ingespannen, en dit was de oorzaak van de steeds verder verslechterende gezondheid. U moet een paar dagen volledig rusten en zich helemaal onthouden van lezen en schrijven. De beloofde Messias al-Islam antwoordde: welke inspanning heb ik geleverd? Sterker nog, ik schaam me als ik kijk naar de inspanningen die de metgezellen radiyallahu anhum hebben geleverd en hoe gelukkig ze zelfs hun hoofd lieten afhakken voor de zaak van God. Op een andere plaats verklaart de beloofde Messias al-Islam: onwetende mensen werpen het bezwaar op dat ik mijn eigen status buitensporig verhef. Met andere woorden, dat de beloofde Messias al-Islam zijn eigen status buitensporig verhoogt. Hij zegt: ik zweer bij God de Almachtige dat het niet in mijn aard of aanleg ligt ernaar te verlangen om lof voor mezelf te ontvangen en er plezier in scheppen om mijn eigen grootsheid te tonen. Ik heb altijd de voorkeur gegeven aan een leven in bescheidenheid en anonimiteit. Het lag echter buiten mijn macht en controle, want God de Almachtige zelf heeft mij voortgebracht.
en alle lof en grootheid die hij over mij heeft uitgesproken, in zijn woorden die hij aan mij heeft geopenbaard, behoort volledig toe aan de heilige profeet, sallallahu alayhi wasallam. Alle lof en grootheid die hij over mij heeft uitgesproken, behoort volledig toe aan de heilige profeet, sallallahu alayhi wasallam. Hij zou ook nieuwe bekeerlingen begeleiden richting de nederigheid en eenvoud die de islam ons leert. Zo staat er vastgelegd dat op 22 oktober 1903 een Australische bekeerling genaamd Muhammad Abdul Haq de beloofde Messias al-Islam kwam bezoeken. Tijdens het gesprek zei de beloofde Messias al-Islam tegen hem: een van onze principes is dat we een eenvoudig leven leiden. Onze bijeenkomsten zijn vrij van al die formaliteiten die momenteel door Europa zijn uitgeroepen tot de essentiële levensbehoeften. Wij zijn niet gebonden aan gebruiken en tradities. We houden ons slechts tot op zekere hoogte aan elke traditie, als het verlaten van hen schade zou kunnen veroorzaken of tot zonde zou kunnen leiden. Dat wil zeggen, het opgeven ervan mag geen kwaad doen of tot zonde leiden. Wat betreft eten, drinken, zitten en weggaan van bijeenkomst, wij geven de voorkeur aan een eenvoudig leven. Dit waren de verheven normen van nederigheid die hij zijn volgelingen wilde bijbrengen. Bovendien verklaarde hij bij een bepaalde gelegenheid: men moet nederigheid aannemen. Nederigheid leren is niet moeilijk. Wat valt er eigenlijk te leren? De mens is van nature nederig en is geschapen voor nederigheid. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. En ik heb de djinn en de mensen niet geschapen dan opdat zij mij zouden aanbidden. Trots en arrogantie enzovoort zijn allemaal kunstmatige eigenschappen. Als iemand deze schijn laat vallen, dan zal nederigheid alleen al als een natuurlijk onderdeel van zijn karakter worden beschouwd. Dit is dus het principe waardoor de nabijheid van Allah de Almachtige wordt bereikt. Terwijl hij mensen verder aanspoort tot nederigheid, stelt hij elders: zalig zijn zij die zichzelf zeer nederig en bescheiden achten. Bescheiden spreken, respect voor de armen en behoeftigen tonen en de hulpelozen met eerbied behandelen en ze nooit belachelijk maken uit kwaadaardigheid of arrogantie. Zij gedenken hun genadige Heer en wandelen in nederigheid op aarde. Dus ik zeg herhaaldelijk dat het juist voor zulke mensen is dat de verlossing gereed gemaakt is. Wie niet vrij is van de hel van kwaad, arrogantie, zelfingenomenheid en hoogmoed, aanbidding van de wereld, hebzucht en verdorvenheid in deze wereld, zal in het hiernamaals zeker niet van hen verlost zijn. Dat wil zeggen, de goede daden die ze in dit leven verrichten, zullen hen in het volgende leven van pas komen. Wat moet ik doen? En waar moet ik zulke woorden vandaan halen, die de harten van deze groep mensen, dat wil zeggen, zijn volgelingen, zouden raken? O mijn Heer, schenk mij zulke woorden en openbaar mij zulke toespraken die deze harten met licht zouden verlichten en hun gif met hun geneeskrachtige eigenschappen verwijderen. Mijn hele wezen trilt van dit diepe verlangen dat er ooit een dag zal komen, waarop ik in mijn gemeenschap veel van zulke mensen zal zien die de leugen daadwerkelijk hebben afgezworen en een oprechte belofte aan hun Heer hebben gedaan, dat zij zich zullen beschermen tegen elke vorm van kwaad en zich absoluut zullen distancieren van arrogantie, dat de bron is van alle ellende. Arrogantie is de wortel van al het kwaad. En hun Heer zullen blijven vrezen. Sommige mensen willen graag op de voorste rijen zitten bij jalsa's, evenementen of andere bijeenkomsten. Met name bij jalsa's zijn er vaak speciale zones aan de voorkant, zoals de groene zone of vergelijkbare gedeeltes, waar sommige mensen een sterk verlangen hebben om te zitten. Als het de bedoeling is om de kalif van de tijd van dichterbij te horen en te zien, dan is het begrijpelijk. Soms komt het echter voort uit ego en dat zou niet zo moeten zijn. Bovendien kunnen dergelijke houdingen problemen opleveren voor degenen die verantwoordelijk zijn voor de organisatie van het evenement. In elk geval, bij het adviseren van degenen die dergelijke verlangens koesteren, stelt de beloofde Messias al-Islam: iemand moet voor zichzelf de laagste plek kiezen wanneer hij ergens naartoe gaat. Als hij een hogere positie verdient, dan zal de gastheer hem zelf naar voren roepen
hem een plaats aanbieden en hem eren. Als er een systeem is voor de zitplaatsindeling en iemand op een bepaalde plek wil zitten, dan is dat prima. Er is een procedure die gevolgd moet worden. Men kan een verzoek indienen dat vervolgens door de administratie in overweging zal worden genomen. Als de administratie het verzoek echter niet goedkeurt, of indien de omstandigheden het onmogelijk maken om hieraan tegemoet te komen, dan moet men die beslissing zonder bezwaar accepteren en zonder enige klacht of wrok in iemands hart te laten ontstaan. Bovendien is nederigheid essentieel om de liefde van Allah te verkrijgen. Wat dit betreft verklaart de beloofde Messias ***, niemand kan de liefde en het welbehagen van Allah bereiken, totdat ze twee eigenschappen in zichzelf ontwikkelen. Allereerst moet men zijn eigen arrogantie breken, zoals een hoge berg die afbrokkelt en met de grond gelijk wordt gemaakt. Op precies dezelfde manier moet men alle gedachten van arrogantie en superioriteit verdrijven. Men moet nederigheid en bescheidenheid betrachten. Ten tweede moet men alle wereldse banden verbreken, net zoals een berg instort en in stukken wordt gescheurd. Dit wordt genoemd in de Heilige Koran, namelijk in stukken gebroken. Op dezelfde manier moeten iemands eerdere contacten die leiden tot onreinheid en de goddelijke misnoegen opwekken, allemaal gebroken worden. Dit betekent dat men oude banden moet verbreken die tot het kwaad leiden en je verderfelijk maakten. Dat betekent niet dat alle familiebanden en relaties verbroken moeten worden. Het betekent eerder dat die schadelijke verbindingen moeten worden verwijderd, zodat een neiging tot rechtvaardigheid zich kan ontwikkelen. Verder dienen iemands ontmoetingen, vriendschappen, liefdes en zelfs vijandschappen uitsluitend ter wille van Allah de Almachtige te zijn. Welke actie men ook onderneemt, het doel ervan moet om Allah te behagen zijn. Bij een bepaalde gelegenheid zei de beloofde Messias ***, voor bescherming tegen zonde heeft Allah de Almachtige dit gebed onderwezen. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. U alleen aanbidden wij en u alleen smeken wij om hulp. Zij die in nederigheid tot hun Heer blijven bidden, in de hoop dat een daad van nederigheid en zachtmoedigheid aanvaard mag worden, ontdekken dat Allah zelf hun helper wordt. In dit verband vertelde hij een anekdote. Er was een vrome gelovige die uitvoerig bad en daarbij zei: O Allah, verlos mij van de zonde. Na lang gebeden te hebben, begon hij zich af te vragen hoe en op welke wijze hij de hoogste mate van nederigheid kon bereiken. Hij dacht na over welke vorm van nederigheid het meest compleet zou zijn, en concludeerde dat geen enkel schepsel nederiger was dan een hond. Toen begon hij te huilen en imiteerde hij het gehuil van een hond. Een andere man hoorde het geluid en dacht dat er een hond de moskee was binnengegaan. Omdat hij vreesde dat hij zijn pot zou verontreinigen, kwam hij het onderzoeken. Toen hij keek, zag hij geen hond, alleen de aanbidder. Uiteindelijk vroeg hij: ik hoorde hier een hond huilen. Wie was het? De gelovige antwoordde: ik was het. Ik ben de hond. De man vroeg: waarom huilde je zo? Hij antwoordde: Allah de Almachtige houdt van nederigheid. Ik dacht dus dat mijn nederigheid op deze manier misschien wel geaccepteerd zou worden. Dit was uiteraard zijn eigen manier van denken en hij handelde dienovereenkomstig. Zijn doel was om het laagste en meest onbeduidende wezen te worden, zodat hij op de een of andere manier de nabijheid van Allah zou kunnen bereiken. In dezelfde context verklaart de beloofde Messias *** verder: de mens die een nederige schepping is, begint zichzelf groot te achten vanwege het resultaat dat ze met hun eigen daden hebben bereikt. Het is het resultaat van iemands daden dat dit gevoel van grootsheid creëert. Trots en arrogantie nemen die persoon over. In de weg van Allah, totdat iemand zichzelf beschouwt als het kleinste van alle wezens, kan hij geen verlossing verkrijgen. Tijdens het instrueren van degenen die zijn eed van trouw hadden afgelegd om de hoogste normen van nederigheid te bereiken, stelt de beloofde Messias ***. Deze eed van trouw betekent in werkelijkheid dat je jezelf verkoopt. De zegeningen en effecten ervan zijn juist aan deze toestand verbonden, net zoals een zaadje dat in de aarde wordt gezaaid. De oorspronkelijke zaad is zodanig dat het door de hand van de boer is gezaaid, en niemand heeft enig idee wat ermee zal gebeuren. Het ligt diep in de grond begraven en is aan het zich onttrokken. Niemand weet wat het zal worden. Maar als dat zaad uitstekend is en het vermogen heeft om te groeien, dan door de genade van God, en dankzij de inspanningen van de boer, komt het boven de grond uit. Er verschijnen spruiten en scheuten, en één graankorrel brengt duizenden graankorrels voort. Op dezelfde manier, iemand die de eed van trouw aflegt,
moet allereerst de grootst mogelijke nederigheid en zachtmoedigheid betrachten en moet zich losmaken van zijn zelfzucht en verlangens. Pas dan is hij in staat tot groei. Maar de persoon die naast de eed van trouw ook zelfzucht blijft koesteren, kan er nooit enig voordeel uithalen. Zonder nederigheid heeft de eed van trouw geen enkel nut. Hij stelt verder, hoe meer zachtaardigheid je toont, en hoe meer nederigheid en bescheidenheid je toont, des te meer Allah de Almachtige tevreden met je zal zijn. Hij zegt verder, de persoon die het welbehagen van de Almachtige God zoekt door nederigheid, Allah de Almachtige wordt tevreden met hem. Vervolgens wordt uitgelegd wat er door nederigheid wordt gewonnen, wat er wordt behaald, en waar arrogantie iemand uiteindelijk toe leidt. Wat dit punt betreft verklaart hij het volgende. Aanvankelijk beging Adam een zonde, en ook Satan. Adam was echter niet arrogant, daarom bekende hij zijn fout voor Allah de Almachtige. En zijn zonde werd vergeven. Hieruit leren mensen dat er hoop is op vergeving van zonden door berouw, door tauba. Omdat Allah de Almachtige Adam vergaf, zou iemand die nederigheid toont en berouw heeft ook moeten hopen dat Allah de Almachtige hem zal vergeven. Maar Satan werd arrogant en daardoor vervloekt. De vloek van Allah trof hem, vanwege iets dat niet bij mensen aanwezig was. De eigenschappen van Satan zijn niet in de mensen aanwezig, want mensen kunnen nederig worden. Een arrogant persoon is altijd bereid om een bepaalde eigenschap voor zichzelf op te eisen. In dit geval nederigheid. Het is niet in de menselijke natuur om arrogant te zijn. Maar desondanks begint iemand net als Satan aanspraak te maken op grootheid, zonder enige reden. Het is niet in de menselijke natuur om arrogant te zijn, maar desondanks begint iemand net als Satan aanspraak te maken op grootheid, zonder enige reden. Hij stelt verder, de profeten bezitten vele voortreffelijkheden. Een van deze voortreffelijkheden is de uitroeiing van het ego, dat wil zeggen, je ego doden. Ze zijn niet egoïstisch. Ze brengen een soort dood over zichzelf af. Grootheid behoort alleen aan God toe. Wie niet arrogant handelt, maar nederigheid betracht, gaat nooit ten onder. Toen de beloofde Messias ﷺ de mensen aanspoorde tot nederigheid, zei hij eens, zelfs nu nog zijn er veel mensen binnen de gemeenschap die boos worden, als ze ook maar het kleinste ding horen dat tegen hun persoonlijke wensen ingaat. Toch is het essentieel om al dergelijke emoties te onderdrukken, zodat geduld, verdraagzaamheid en zelfbeheersing zich in iemands karakter kunnen ontwikkelen. Het komt vaak voor dat een discussie begint over een heel klein detail en ieder persoon erop is gebrand de ander te verslaan. De een wil de ander onderwerpen en denkt dat hij daardoor de overwinning zal behalen. Op zulke momenten moet men zich beschermen tegen emotionele impulsen. En om onenigheid weg te nemen, zou men bewust voor nederigheid moeten kiezen, zelfs in de kleinste zaken. Men moet er nooit naar streven een medebroeder te vernederen. Als we dit in ons leven onderzoeken, zullen we veel mensen tegenkomen die een vals gevoel van eer hebben en egoïstisch zijn. Hierdoor nemen conflicten toe. Als men echter werkelijk nabijheid tot Allah de Almachtige zoekt, kan men verlossing verkrijgen. Sommige mensen proberen zelfs anderen kwaad te doen. Soms dienen ze opzettelijk klachten in, zeggen dat iemand tijdens een meningsverschil onaardig tegen hen heeft gesproken, en vervolgens proberen ze die persoon te betrekken bij een valse aanklacht of een of andere vorm van straf, zelfs als het onjuist wordt gedaan. Bij een andere gelegenheid, terwijl hij de toestand van nederige mensen na de dood beschreef, zei de beloofde Messias, ﷺ, de dood is voor iedereen vastgesteld. Op een dag moet ieder mens deze wereld verlaten. Vroeg of laat zal iedereen hetzelfde lot ondergaan. Maar zij die in armoede sterven, vrij van pretentie, en in een staat van zachtmoedigheid en nederigheid, worden op zo'n manier ontvangen, dat het paradijs zelf lijkt toe te treden om hen te verwelkomen. Net zoals de profeet Jezus ﷺ heeft gezegd over Lazarus. Wie was Lazarus? Dit voorval staat beschreven in het evangelie van Lucas.
Er was eens een rijke man die paarse gewaden en fijne kleding droeg. Hij droeg kleurrijke, zachte en luxueuze kleding en leefde elke dag in geluk, feest en pracht. Het evangelie vermeldt dit verhaal. Er was ook een arme man genaamd Lazarus, bedekt met zweren en getroffen door een huidaandoening. Hij lag bij de poort van die rijke man en zat daar voor zijn deur. Hij verlangde ernaar zijn maag te vullen met de kruimels die van de tafel van de rijke man vielen. Dat wil zeggen, al het voedsel dat overbleef en werd weggegooid. Hij zou daar ook van eten. Zelfs de honden kwamen zijn wonden likken. Hij was zo ellendig en zwak dat hij zelfs de honden niet kon wegjagen, en zij zouden komen en zijn wonden likken. En zo geschiedde het zoals de Bijbel vermeldt, dat de arme man stierf, en de engelen namen hem mee en brachten hem naar Abraham toe. En ook de rijke man stierf en werd begraven. Te midden van het dodenrijk, gekweld in zijn lijden, sloeg hij zijn ogen op, volgens de Bijbel, en zag Abraham in de verte. En Lazarus aan zijn zijde, en riep uit: Vader Abraham, heb medelijden met mij, en zend Lazarus, opdat hij het puntje van zijn vinger in water doopt en mijn tong verkoelt. Stuur Lazarus naar mij, verlos mij ook van deze kwelling, opdat hij tenminste een druppel water op mijn tong legt, want ik lijd vreselijk in dit vuur. Abraham zei: Zoon, onthoud dat je tijdens je leven al het goede hebt ontvangen, terwijl Lazarus slechte dingen overkwam. Maar nu vindt hij hier troost, terwijl jij vreselijke pijn lijdt. Hij zei dat dit het uiteindelijke einde is van de arrogante. Zolang iemand een arme en hulpeloze oude vrouw niet behandelt met hetzelfde gedrag dat hij vertoont of zou moeten vertonen aan iemand van adellijke afkomst of hoge stand, en zich niet weerhoudt van allerlei vormen van trots, hoogmoed en arrogantie, kan hij onder geen enkele omstandigheid het koninkrijk van de Almachtige God binnengaan. De beloofde Messias al-Islam zegt dan: de arrogante tracht op de troon van God te zitten. Daarom moet je altijd je toevlucht zoeken voor deze verachtelijke eigenschap. Zelfs als alle beloften van de Almachtige God met u zijn, moet u nog steeds nederigheid tonen. Want alleen wie nederigheid toont, is God dierbaar. Sprekend over een incident betreffende nederigheid en zachtmoedigheid, zegt de beloofde Messias al-Islam: bescheidenheid en nederigheid zijn nobele eigenschappen. Iemand die, ondanks zijn behoeften, arrogant is, kan zijn verlangens niet vervullen. Hij zou zich nederig moeten opstellen. Er wordt verteld dat de arts Galenus in dienst was van een koning. Dit is nog een anekdote. De koning had de gewoonte om dergelijk ongezond voedsel te eten, dat Galenus ervan overtuigd was dat de koning lepra zou krijgen. Hij had een ongezond voedingspatroon. Ook vandaag de dag proberen mensen nog steeds mensen bewust te maken van de gevaren van het eten van junkfood. Zelfs in die tijd moeten er vergelijkbare voedingsmiddelen zijn geweest. Hoe dan ook, Galenus was ervan overtuigd dat hij ziek zou worden van deze voedingsmiddelen, in die mate dat het lepra zou veroorzaken. Daarom hield hij de koning steeds in bedwang, maar de koning gaf niet op. Uiteindelijk was Galenus het zat en vluchtte hij terug naar zijn land. Hij verliet de dienstbaarheid aan de koning en keerde terug naar zijn vaderland. Na enige tijd verschenen de tekenen van lepra op het lichaam van de koning. Wat Galenus voorspelde, is uiteindelijk uitgekomen. De koning werd getroffen door lepra. Toen besefte hij zijn fout en nam nederigheid aan. Hij plaatste zijn zoon op de troon, kleedde zich in eenvoudige kleren en vertrok. Hij kwam naar Galenus. Galenus herkende hem en waardeerde de nederigheid van de koning, dat hij zijn fout had ingezien en naar hem toe was gekomen, en begon hem met volle kracht te behandelen. Pas toen genas God de koning. Tijdens een van zijn bijeenkomsten, terwijl hij sprak over een goddelijke openbaring,
Het advies dat hij gaf is als volgt in een verslag vastgelegd. Na het Fajr-gebed kwam de beloofde Messias al-Islam en hield een korte bijeenkomst. Sterker nog, hij arriveerde zelfs voor het Fajr-gebed en hield een bijeenkomst en sprak over de openbaring. Inni uhafizu kulla man fid dar. Ik zal allen beschermen die in dit huis wonen, behalve degenen die zichzelf verheven en arrogant waren. De beloofde Messias al-Islam zei, door verhevenheid en arrogantie hier wordt niet de arrogantie van rijkdom en status bedoeld. Maar ieder die zich niet voor Allah presenteert met nederigheid en onderwerping en zijn geboden niet gehoorzaamt, valt hieronder. Zelfs als hij een arme man is. Wie dit huis binnengaat, is degene die nederigheid toont. De beloofde Messias al-Islam zei toen bij een bepaalde gelegenheid, wanneer iemand succes behaalt en niet langer in een staat van hulpeloosheid en ontbering verkeert, wie in zo'n tijd nederigheid toont en aan God denkt, die persoon is werkelijk een wijze. En dit waren niet zomaar adviezen die hij aan de gemeenschap gaf. Hij toonde en bewees deze dingen ook door zijn eigen gedrag, zoals ik aan het begin al een voorbeeld gaf, waaruit blijkt dat zijn gedrag ook in de gunst van Allah viel. Hoe dan ook, sommige overleveringen gaan over zijn eigen persoonlijke gedrag. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib radiyallahu anhu vertelt dat Mirza Sultan Ahmed hem het volgende vertelde. Onze grootvader gaf vroeger een stoel aan onze oom Mirza Ghulam Qadir, de grootvader van Mirza Sultan Ahmed en de broer van de beloofde Messias al-Islam. Dat wil zeggen, wanneer hij naar de bijeenkomsten van hun grootvader kwam, zou hij op een stoel zitten. Maar onze vader ging zelf op het matje zitten tussen de gewone mensen. Telkens wanneer de beloofde Messias al-Islam die bijeenkomst bijwoonde, zou hij achterin zitten, tussen de gewone mensen, in de rijen. Soms vroeg hun grootvader hem om wat verder naar voren te komen zitten, maar hij zou zeggen, ik zit hier heel comfortabel. Hij heeft nooit de ambitie gehad om een prominente positie te bekleden. Hij zat altijd tussen de gewone mensen. Precies zoals hij eerder had geadviseerd, dat de gastheer zelf u zal plaatsen waar u hoort te zitten. Hij zelf leefde zijn hele leven volgens dat principe. Op dezelfde manier vertelt Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib radiyallahu anhu een andere overlevering waarin hij zegt, Qazi Amir Hussain Sahib vertelde mij dat we bij een bepaalde gelegenheid de beloofde Messias al-Islam hebben gevraagd, uw heiligheid, er wordt in de hadith vermeld dat alle profeten geiten hoeden. Uw heiligheid, heeft u dat ook ooit gedaan? Hij antwoordde, ja, ik ben een keer naar de velden gegaan en daar was een man die zijn geiten aan het hoeden was. Hij zei, ik heb een klein boodschapje te doen, wilt u alsjeblieft op mijn geiten letten? Maar hij ging weg en kwam pas 's avonds terug, en tot hij terugkwam moest ik voor zijn geiten zorgen. Hij bracht de hele dag door met het hoeden van de geiten van die man, en toch was hij de zoon van het stamhoofd van die streek, een man van aanzien, maar hij schaamde zich er niet voor om het te doen. En tot de avond bleef hij de geiten van die man hoeden, die ofwel een pachter was, ofwel een arbeider in zijn dienst. In dezelfde trant, sprekend over zijn persoonlijke nederigheid, vertelt Hazrat Khaja Abdurrahman Sahib, een medewerker van het kantoor in Al-Fazl. Ik fungeerde als poortwachter bij de deur van de beloofde Messias al-Islam. Ik zou buiten gaan zitten om hem te beschermen, om boodschappen over te brengen aan degenen die komen en gaan, of om te voorzien in wat nodig was. In elk geval zegt hij, ik zou buiten zitten voor zijn deur en ik ben ook in het huis van de beloofde Messias al-Islam geweest, gedurende langere perioden. Ik zou ook naar binnen gaan. In al die tijd heb ik Hazrat Sahib nooit een ander woord dan ji horen zeggen. Een respectvolle manier om iemand aan te spreken. Wanneer hij tegen me sprak, zei hij altijd ji tegen mij. Hij gebruikte het altijd als hij sprak. Ik heb nooit enige arrogantie of trots bij hem waargenomen. Hij sprak altijd met zachtheid. Er was altijd een opgewekte uitdrukking op zijn gezicht te lezen. Ik heb hem nooit zien fronsen of zijn voorhoofd zien optrekken. Geen enkele keer vertoonde hij een rimpel op zijn voorhoofd. En ik heb de beloofde Messias al-Islam nooit minachtende of informele namen of titels horen gebruiken om iemand aan te spreken. Hij heeft ze nooit gebruikt. Hij behandelde mensen altijd met respect. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib schrijft dat Dr. Mir Muhammad Ismail Sahib hem het volgende vertelde.
De beloofde Messias al-Islam heeft nooit enige tegenzin gehad om huishoudelijk werk te doen. Hij legde zelf de bedden klaar, hij veegde zelf de vloer, dweilen enzovoort deed hij zelf. De bedden opmaken en met een bezem vegen. Als het 's nachts onverwacht regende, zouden de jonge kinderen in hun bed blijven slapen en de beloofde Messias al-Islam zou de bedden aan één kant pakken, terwijl iemand anders de andere kant pakte en ze naar binnen, naar de veranda bracht. In die tijd bestonden er geen airconditioners of ventilatoren en in de zomer sliepen de mensen buiten op de binnenplaats. En als er een storm was of als het 's nachts regende, moesten de bedden worden opgetild en naar binnen, naar de veranda worden gebracht. Hij hielp dus mee met het dragen van de bedden van de kinderen. Als bij een dergelijke gelegenheid of 's morgens iemand de kinderen wakker wilde schudden, zou hij het verbieden en zeggen: een kind plotseling schudden en schreeuwen jaagt het kind de stuipen op het lijf. Maak ze rustig wakker, door zachtjes naar ze te roepen. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib radiyallahu anhu vertelt een andere overlevering. Mirza Sultan Ahmad Sahib vertelde me, na het verslag van Maulwi Rahim Baksh Sahib te hebben gehoord, dat zijn vader, de beloofde Messias al-Islam, buiten zou blijven op de bovenste verdieping van het huis. En daarheen werd zijn eten gestuurd, naar het buitenste gedeelte van het huis. De beloofde Messias al-Islam zou al het voedsel eten dat hem werd gestuurd. Hazrat Mirza Sultan Ahmad Sahib zei dat zijn vader, verwijzend naar de beloofde Messias al-Islam, buiten zou blijven op de bovenverdieping van het huis. Er was een buitenkamer gemaakt op de tweede verdieping van het huis, waarin de beloofde Messias al-Islam zou verblijven. En daar werd zijn eten naartoe gebracht. Er zou zelfs voedsel naar de beloofde Messias al-Islam worden gestuurd wanneer hij soms zou vasten, dat hij vervolgens onder de armen zou verdelen. Hij zegt dat het voedsel van de beloofde Messias al-Islam daarheen gebracht zou worden, en ongeacht wat er werd gepresenteerd, zou de beloofde Messias al-Islam het zonder commentaar of klachten opeten. Er is een zeer beroemd incident in de geschiedenis van de Jamaat uit de periode voordat de beloofde Messias al-Islam zijn aanspraak maakte. Toen Maulwi Muhammad Hussain Bartalwi Sahib onlangs vanuit Delhi naar Bartala was teruggekeerd, als een pas afgestudeerde Maulwi en geleerde, verwierf hij grote bekendheid in de hele regio. In die tijd waren geleerde debatten over diverse onderwerpen gebruikelijk onder de Muqallideen. Zij die een bepaalde imam van jurisprudentie volgden, zoals de Hanafis, de Malikis en anderen, en de niet-Muqallideen, zij die geen specifieke imam van jurisprudentie volgden, zoals de Ahli Hadith en anderen. Toen de inwoners van Bartala getuigen waren van het rumoer en de commotie die door deze debatten werden veroorzaakt, richtte hun aandacht zich op de beloofde Messias wassalam, en ze vonden dat hij naar voren gebracht moest worden om hem te confronteren. Ze waren ervan overtuigd dat alleen hij deze jonge Maulwi het zwijgen kon opleggen. De beloofde Messias wassalam werd met grote moeite overgehaald om aan dit debat deel te nemen. Aanvankelijk was hij daar geen voorstander van, maar de mensen droegen er sterk op aan, en uiteindelijk stemde hij toe. Hij werd aldus naar voren geroepen voor een debat. Een aanzienlijk aantal supporters van beide kanten was bijeengekomen. De aanhangers van beide partijen stonden zij aan zij. Er staat geschreven dat op die dag de Muqallideen bijzonder zelfverzekerd waren over hun verwachte overwinning. En dat is begrijpelijk, want ze hadden deze gewaardeerde geleerde uitgenodigd voor het debat. Ze waren ervan overtuigd dat de overwinning nu verzekerd was, omdat de beloofde Messias Mirza Ghulam Ahmad van Qadian a.s. naar voren was gekomen. Zo groot was zijn meesterschap in debatten, dat zijn tegenstander net zo hulpeloos en machteloos zou worden als een vogel die in een val is gevangen. Toen de beloofde Messias al-Islam op de plaats van het debat aankwam, vroeg hij Maulwi Muhammad Hussain Bartalwi Sahib om zijn standpunten, ideeën en overtuigingen toe te lichten, zodat ze weerlegd konden worden. Maulwi Muhammad Hussain Bartalwi Sahib antwoordde: ik ben van mening dat de heilige Koran voorrang heeft, gevolgd door de hadith en uitspraken van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. En overeenkomstig deze criteria zal er een oordeel worden geveld. Toen de beloofde Messias al-Islam het standpunt van Maulwi Sahib hoorde, zei hij: naar mijn mening is er niets in uw overtuigingen of opvattingen dat bezwaarlijk is of moet worden weerlegd. Degenen die de beloofde Messias al-Islam naar voren hadden gebracht, vreesden dat dit als een nederlaag zou worden beschouwd en dat de tegenpartij de overwinningstrom zou blazen. De beloofde Messias al-Islam had Maulwi Sahib duidelijk verteld dat hij niets aanstootgevends vond in wat hij had gezegd,
Ze waren van mening dat wat er ook gebeurde, op de een of andere manier, Maulwi Sahib zich in dit debat behoorlijk zou moeten schamen, maar de beloofde Messias al-Islam, volkomen onbezorgd over de trots van de overwinning of de schande van de nederlaag, toonde de grootste nederigheid en bescheidenheid en keerde terug van het debat. Verwijzend naar dit incident schrijft de beloofde Messias al-Islam: een wonderbaarlijke openbaring werd mij in 1868 of 1869 in het Urdu geschonken, wat hier op zijn plaats lijkt te zijn. Dit is hoe de omstandigheden zich hebben ontwikkeld, die tot deze onthulling hebben geleid. Maulwi Abu Sayyid Muhammad Hussain van Bartala, die ooit mijn medestudent was geweest, keerde terug naar Bartala nadat hij zijn religieuze studies had afgerond. De inwoners van Bartala keken hem met argwaan aan vanwege sommige van zijn opvattingen en ideeën. Eén persoon stond er erg op aan dat ik, in mijn bescheidenheid, een controversieel punt zou moeten bespreken met Maulwi Muhammad Hussain. Toegegeven aan zijn aandringen ging ik 's avonds mee met deze man naar het huis van Maulwi Muhammad Hussain en trof hem aan in het gezelschap van zijn vader in de moskee. Samenvattend, na het aanhoren van de uitleg van de gerespecteerde Maulwi Muhammad Hussain, concludeerde deze meest nederige dat er niets oneerlijks of verwerpelijk was aan zijn verklaring. Bijgevolg werd de discussie met hem afgelast ter wille van Allah. 'S Nachts sprak de welwillende God tot mij in zijn openbaring en conversatie met betrekking tot het aflassen van het debat en zei: uw God is zeer tevreden met wat u hebt gedaan. En hij zal u rijkelijk zegenen, zozeer zelfs dat koningen zegeningen zullen zoeken van uw kleding. Daarna werden die koningen rijdend op paarden in een visioen getoond. Omdat de houding van nederigheid en bescheidenheid uitsluitend werd aangenomen ter wille van God en zijn boodschapper, wilde Allah, de volmaakte weldoener, het niet onbeloond laten. Hazrat Sheikh Yaqub al-Irfani Sahib heeft dit incident beschreven in zijn boek Hayat-e Ahmad en heeft er ook een notitie aan toegevoegd. Hij schrijft: mensen zijn goed bekend met de algemene stijl van openbare debatten en de toestand van degenen die eraan deelnemen. Ze weten hoe ontzettend moeilijk het is voor een debater om publiekelijk een waarheidsverklaring te aanvaarden van zijn tegenstander of rivaal. Ik wil de geleerden niet in diskrediet brengen, maar voor veel geleerden is het echter gemakkelijker om hun leven op te offeren dan hun eigen fout toe te geven. Laat staan het accepteren van een correcte en redelijke verklaring van de andere partij. Dat geldt ook vandaag de dag nog. De aard van de beloofde Messias ﷺ was echter doordrenkt van oprechtheid en het zoeken van Allahs behagen. Het wordt ook duidelijk dat hij er van nature niet hield dat moslims betrokken raakten bij interne conflicten en onderlinge strijd, noch dat vanwege meningsverschillen ze het nastreven van de waarheid en het spreken van de waarheid zouden moeten opgeven. Zijn moed en morele dapperheid waren zo groot dat hij de confrontatie met iemand aanging, en toen hij bij zijn thuis aankwam, voelde hij geen enkele aarzeling of intimidatie vanwege zijn kennis of invloed, maar toen hij hem een waarheidsgetrouwe verklaring hoorde uitspreken, kon het hem absoluut niet schelen wat mensen zouden zeggen, of ze het als een vorm van terugtrekking zouden beschouwen, of het als intimideerd zijn door zijn tegenstander. Maar alleen omdat de bewering overeenkwam met de waarheid, accepteerde hij die. Hij erkende wat waar was, zonder zich iets aan te trekken van wat mensen zouden zeggen. Door de waarheid van de verklaring te erkennen, heeft de beloofde Messias al-Islam er zijn zegel op geplaatst. Voorbeelden van dergelijke handelingen zijn nergens te vinden, behalve in het leven van de profeten alayhimussalam en hun ware volgelingen. Oprechtheid in de religie en de krachtige impuls om het eigen ego en verlangens te verpletteren, kunnen alleen vervuld worden door de genade van Allah de Almachtige. De tekenen dat God deze daad aanvaarde, openbaarden zich op datzelfde moment, want Allah de Almachtige heeft door zijn openbaring goed nieuws gebracht en gaf hem als het ware het certificaat dat Allah zeer tevreden is met hem. In deze wereld verlangt men ernaar steeds meer geaccepteerd te worden en dat mensen zich tot hem wenden. Allah de Almachtige verklaarde als de vrucht van deze daad dat koningen zegeningen zouden zoeken in zijn kleding. Dit was een tijd waarin de gedachte om Brahine Ahmadiyya te componeren en te arrangeren nog niet eens was opgekomen, laat staan de periode wanneer hij zijn aanspraak deed. Hij leidde een teruggetrokken leven, afgezonderd van deze wereld. Hij had zijn baan al opgezegd
en hoewel overwegingen over het toekomstige verloop van het leven geen zorgen leverden aan zijn eigen hart en geest, vroegen de leden van het huishouden zich ongetwijfeld af wat hij zou doen. Op dat moment ontving de beloofde Messias ﷺ de openbaring waarin stond dat koningen zegeningen zouden zoeken in zijn kleding. Dit was in een tijd dat hij helemaal niets bezat en zijn gerespecteerde vader leefde toen nog. Kortom, hij bevond zich in een levensfase waarin een wereldse persoon grote hoop koestert en op een leeftijd waarop allerlei ambities, zelfwaardering en de behoefte om zichzelf te tonen op hun hoogtepunt zijn. Men is vaak vasthoudend en koppig in het verdedigen van hun eigen standpunt. Maar te midden van al deze factoren ging Mirza Sahib in debat met een beroemde Maulwi, luisterde naar zijn toespraak, vond het correct en bevestigde het. Hij trok zich niets aan van wat mensen zouden zeggen. Het kon hem ook niet schelen dat deze persoon alom werd tegengewerkt vanwege sommige van zijn overtuigingen en dat hij hem door zijn eigen verklaring in feite steunde. Hij maakte zich geen zorgen dat er ook tegen hem een storm van beledigingen zou losbreken. Bedenk dan dat in die omstandigheden, toen er een hevige strijd woedde tussen de Hanafis en de niet-Muqallideen, en het steunen van een geleerde uit Ahl Hadith betekende dat men talloze problemen over zich afriep, Mirza Sahib Maulwi Muhammad Hussain Sahib steunde, ook al was hij juist gevraagd om tegen hem in debat te gaan. Om te overwegen dat de kennis of bekwaamheid van Maulwi Abu Said Sahib, de beloofde Messias ﷺ, het zwijgen heeft opgelegd, zou pure dwaasheid zijn. Een dergelijke idee had mogelijk enige invloed kunnen hebben als latere gebeurtenissen niet hadden geleid tot directe, mondelinge en schriftelijke discussies met Maulwi Muhammad Hussain Sahib. En als deze dappere dienaar van Mohammed sallallahu alaihi wasallam hem niet tegemoet trad in een serieuze confrontatie. Men kan niet denken dat de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam bij die gelegenheid door hem beïnvloed werd, want latere gebeurtenissen bevestigen dat de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam Maulwi Muhammad Hussain Sahib vele malen uitdaagde en hem duidelijk maakte wat hij fout deed en wat hij goed deed. Sheikh Yaqub al-Irfani Sahib schreef verder: nooit onder geen enkele omstandigheid zou de geleerdheid of invloed van die Maulwi, de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam, ook maar voor een fractie van een seconde angst hebben ingeboezemd. Dit zijn historische feiten en niemand kan ze ontkennen. Daarom is het koesteren van zo'n gedachte pure onwetendheid. De enige realiteit die dit incident onderstreept is de oprechtheid van het geloof van de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam. Het was de oprechte toewijding in geloof van de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam. Toen hij dus de verklaring van Maulwi Muhammad Hussain Bartalwi bij die gelegenheid accepteerde, deed hij dat niet uit angst voor hem. Later daagde hij hem vele malen uit en nodigde hem herhaaldelijk uit voor een gesprek en spoorde hem aan om het juiste pad te kiezen. Bij één gelegenheid schreef de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam een brief aan Maulwi Muhammad Hussain Bartalwi, hem de boodschap van de waarheid overbrengend. Maar ondanks het feit dat hij de verheven positie bekleedt van iemand die door God is aangesteld, toonde hij de grootst mogelijke nederigheid en zachtmoedigheid ten opzichte van zichzelf. Hij schreef: mijn gerespecteerde en geëerde broeder Maulwi Sahib, moge Allah u beschermen. Uw brief is ontvangen. Hij schreef ook de vredesgroet aan het begin. Een zeer lastige kwestie voor deze nederige is dat mijn gezondheid vaak plotseling in zo'n mate achteruit gaat, dat de dood zich voor mijn ogen lijkt af te spelen. Bovendien blijft er dag en nacht een zekere mate van ziekte bij mij aanwezig. Als ik een lang gesprek voer, word ik ziek. Als ik me inspan om diep na te denken, overvalt me dezelfde toestand. Toen uw laatste brief aankwam, leek het erop dat het samen met Maulwi Abdul Jabbar Sahib was geschreven. Dat wil zeggen, jullie hebben er samen aan gewerkt bij het schrijven ervan. Daarom werd op deze manier een antwoord opgesteld. Deze nederige dienaar wordt vrijwel volledig machteloos gemaakt vanwege de ernst van de ziekte. Hij was destijds ernstig ziek. Waar is de kracht om deel te nemen aan mondelinge of schriftelijke debatten? Op dit moment heb ik niet de kracht om deel te nemen aan debatten. Het is uitsluitend door de genade van Allah de Almachtige dat deze 3 verhandelingen geschreven zijn. Dat wil zeggen Fateh Islam tot die Maram en Izala Oham. Zelfs deze waren zodanig samengesteld dat in de meeste gevallen een ander zou opschrijven wat deze nederige dicteerde, en het gebeurde maar zelden dat ik iets met mijn eigen hand schreef. Ik ben niet eens in staat om de formulering goed te herzien en te verfijnen. Uw kennis van de hadith is zeer uitgebreid. Hij richt zich tot Maulwi Sahib en zegt dat hoewel hij deze boeken heeft geschreven, was Maulwi Sahib echter een groot hadith geleerde. Terwijl deze nederige man ongeletterd en onwetend is.
Ik ken nog aanbidding, nog geestelijke oefeningen. De beloofde Messias ﷺ toont hierbij zijn uiterste nederigheid. Nog kennis, nog enige bekwaamheid. Kortom, ik bezit helemaal niets. Er was echter een gebod van Allah de Almachtige en het was duidelijk en ondubbelzinnig. Zo bracht deze nederige dienaar het over, of men het nu accepteert of niet. Dat hangt af van iemands eigen oordeel en begrip. De beloofde Messias ﷺ bracht hem deze boodschap met de grootste nederigheid over. Er is nog een gepubliceerde brief van de beloofde Messias ﷺ gericht aan Hazrat Munshi Ahmad Jan Sahib, die eveneens zijn nederigheid en zachtmoedigheid illustreert. Hij schrijft: Mijn geachte en geëerde vriend, ik heb uw brief ontvangen. Ik kan mijn dankbaarheid voor de gunsten van Allah de Almachtige niet voldoende uitdrukken, die deze nederige dienaar zulke oprechte en toegewijde vrienden heeft gegeven, wiens bestaan op zich al een bron van eer en trots is voor deze onbeduidende. Mogen Allah de Almachtige u gelukkig en voorspoedig houden en u te belonen voor uw oprechte aandacht voor deze zaak. Deze nederige dienaar is volstrekt onbekwaam en onbeduidend. Het is geheel en al te danken aan de genade en welwillendheid van de meest barmhartige, dat hij deze onwaardige blijft overladen met overvloedige gunsten, zonder dat ik daar ook maar de minste verdienste of recht op heb. Hij verleent grote gunsten. Hij vindt de ene fout na de andere in mij, maar hij schenkt mij de ene goedheid na de andere. Hij ziet het ene onrecht na het andere, maar blijft desondanks het ene goede na het andere schenken. Voorwaar, hij is de meest barmhartige en de meest vrijgevige. Waar zou ik de woorden kunnen vinden om hem te danken voor zijn gunsten? Deze nederige is niets, gering, zonder middelen en volkomen berooid. Hij vond mij in het stof en richtte mij op. Dat wil zeggen, Allah de Almachtige vond hem als het ware in het stof en verhief hem in rang. Hij zag mij als volstrekt onwaardig, maar verborg mijn tekortkomingen. Toen hij mijn zwakheid zag, gaf hij mij kracht. Omdat hij mijn onwetendheid zag, heeft hij mij kennis geschonken. Alle kennis die hij bezat, was hem geschonken door Allah de Almachtige. De talloze gunsten die hij mij heeft bewezen, zijn niet te tellen. Een van de uitingen van zijn genade is dat hij genegenheid voor deze nederige dienaar in de harten van edele broeders, zoals jullie, heeft gewekt. Ik hoop dat hij door zijn voortdurende weldadigheid deze band van liefde zal versterken en zijn genade schenken over allen die hij tot deze gemeenschap heeft toegetreden. Dat wil zeggen, hij zal succes schenken aan hen die tot zijn gemeenschap toetreden. Bij de publicatie van deze brief schreef Hazrat Sheikh Yaqub Ali Irfani Sahib in een toelichting: Deze brief toont duidelijk de buitengewone mate waarmee de liefde en majesteit van God het hart van de beloofde Messias ﷺ beheersten. Hij getuigt tevens van de hoogste normen van nederigheid, zachtmoedigheid en bescheidenheid. De geest van dankbaarheid voor de goddelijke gunsten en zegeningen die hem ten deel zijn gevallen, spreekt door elke regel heen. Toen de beloofde Messias ﷺ verkondigde dat hij de Messias was in de gelijkenis van Jezus, begon Maulwi Muhammad Hussain Bardawi Sahib een krachtige oppositie en hij begon brieven te schrijven aan de beloofde Messias ﷺ, waarin hij harde en onbeleefde taal gebruikte, en hij gebruikte soortgelijke bewoordingen in zijn tijdschrift Ishaat as-Sunnah. Hij verklaarde dat deze beweging een bron van wanorde was en beweerde dat hij de aanhangers ervan zou verdrijven. Hij beweerde zelfs dat, net zoals hij eerder de beloofde Messias ﷺ had verheven, hij hem nu ten val zou brengen. Hij was van mening dat hij de status van de beloofde Messias ﷺ had verhoogd vanwege het prijzen van hem. Nu, God verhoede, zou hij hem ten val brengen. Maulwi Sahib was van mening dat zijn gunstige recensie van Brahini Ahmadiyya een belangrijke rol had gespeeld in het versterken van de reputatie van de beloofde Messias ﷺ. Als reactie op deze vijandige taal en de trots die hij in zijn brieven uitte, toonde de beloofde Messias ﷺ consequent opmerkelijke verdraagzaamheid, geduld, nederigheid en zachtmoedigheid, dat het zelfs het geduld en de verdraagzaamheid van Jezus ﷺ overtrof. Hieronder volgt een brief van de beloofde Messias ﷺ gericht aan Maulwi Sahib, die aantoont dat ondanks de harde taal en arrogantie van Maulwi Sahib, het hart van de beloofde Messias ﷺ vervuld bleef van sympathie, goede wil, nederigheid en mededogen. Zo schrijft de beloofde Messias ﷺ zich richtend tot Maulwi Sahib: Ik heb uw brief ontvangen. Hoewel de genadige God het volkomen goed weet dat deze nederige dienaar door hem is aangesteld, als het om zaken gaat waar de vrees bestaat dat wanorde zich onder de bevolking zal verspreiden, tenzij iets aan deze nederige geopenbaard wordt, op een volledige, beslissende en zekere manier, breng ik het nooit ter sprake, maar hierin moet wel enige wijsheid van de genadige God schuilgaan. Wat betreft de kwestie van de neerdaling van de Messias, een kwestie die geen verband houdt met de essentie en de kern van de islam,
Dat wil zeggen, tot de werkelijkheid en de essentie van het geloof, wanneer de ware aard ervan aan een medemoslim is geopenbaard, ten aanzien van wie men op grond van broederschap een gunstige mening behoort te koesteren, heeft de geachte Heer zich er echter toe bewogen om er schriftelijk bezwaar tegen te maken. Ten eerste, als ik heb beweerd dat Jezus a.s. is heengegaan, dan hadden jullie als moslims mij moeten steunen, maar in plaats daarvan begon u zich tegen mij uit te spreken. Hij verklaart verder: de geachte Heer is ertoe aangezet om tegen mij te schrijven, en ik weet dat u hiermee goede bedoelingen hebt. Misschien deed hij dit uit oprechtheid. Hoewel ik een klacht heb over uw haast en als gevolg van uw snelheid gebruikt u bepaalde woorden. En of ik dit nu tegen u zeg of in uw afwezigheid, blijf ik positief over uw intenties. Ondanks dit alles blijf ik een goede mening over u hebben, en ik acht u superieur aan de meeste geleerden van deze tijd, en als u daar geen bezwaar tegen zou hebben, wat betreft het oprecht streven in de zaak van Allah, vind ik u zelfs beter dan Maulwi Nazir Hussain Sahib. Hoewel ik wellicht bij u mijn beklag zal doen over deze zaken, heb ik niettemin vanwege uw zuiverheid van hart de grootste achting voor u. Als ik niet word erkend, dan beschouw ik dit als een beschikking ten aanzien van mij. Winnen of verliezen interesseert me niet. Mijn zorg betreft veeleer het gebod van dienstbaarheid en gehoorzaamheid. Het gaat mij om gehoorzaamheid aan het bevel, niet of ik de overwinning behaal of niet. Allah de Almachtige heeft mij dit bevolen, en in gehoorzaamheid aan hem doe ik dat. Ik heb mijn aanspraak gedaan. Ik weet dat dit meningsverschil met goede bedoelingen is. Maar naar mijn mening zou het beter zijn als u eerst met mij in gesprek gaat en mijn boeken Risala Thalatha, Fateh Islam, Tawdiya Maram en Izala Oham bekijkt en dan iets schrijft. Ik heb geen verdriet of smart dat vrienden zoals u geneigd kunnen raken tot verzet, want zelfs dit meningsverschil is in het belang van de waarheid. Misschien streeft u naar de waarheid, maar lees eerst mijn boeken. Nu ben ik gezond genoeg om u te ontmoeten. Zijn gezondheid was verbeterd en hij kon hem nu ontmoeten. Als u naar Batala komt, dan zal ik u, ook al ben ik niet zo goed en lijd aan zulke ernstige duizeligheid dat ik zelfs niet staan kan bidden, toch zal ik, ondanks alle moeilijkheden, naar u toekomen. Ik heb genoeg kracht om te reizen. Ook al heb ik last van hoofdpijn en duizeligheid, ik zal komen. Vervolgens in een andere brief gericht aan Maulwi Muhammad Hussain Bartalwi Sahib schrijft de beloofde Messias al-Islam: indien u daar geen bezwaar tegen zou hebben, dan, naar mijn mening van deze nederige, bevatte uw geschrift als reactie op mijn broer Maulwi Hakim Nuruddin Sahib een zekere mate van hardheid. In de brief die Hakim Maulwi Nuruddin Sahib aan u schreef, heeft u in reactie daarop zeer harde woorden gebruikt. God de Almachtige houdt altijd van nederigheid en zachtmoedigheid, en de moraal van geleerden ten opzichte van hun broeders zou van de hoogste orde moeten zijn. Iemands moraal moet goed zijn. Wat vereist ons geloof waarvoor men dag en nacht al zijn inspanningen inzet? Het is slechts dit, dat al onze inspanningen, acties, bewegingen en rusttoestanden in overeenstemming dienen te komen met de wil van Allah en zijn boodschapper. Naar mijn mening, onder alle eigenschappen die men kan verwerven, is er geen enkele vorm van morele uitmuntendheid die Allah de Almachtige meer lief heeft dan nederigheid, zachtmoedigheid, bescheidenheid en elke vorm van zelfverloochening die lijnrecht tegenover trots staat. Ik herinner me dat mijn bescheiden zelf eens een gesprek had met een zeer ongodsdienstige hindoe. Hij ging te ver in het gebruik van minachtende termen voor het machtige geloof van de islam. Uit religieuze ijver heb ik gehoor gegeven aan het bevel: wees streng tegen hen, tot op zekere hoogte. Maar aangezien die hardheid gericht was tegen een specifiek individu, ontving ik de openbaring: uw uitspraak was erg hard, er is zachtheid nodig, zachtheid. Hoewel ik hem had geantwoord, zelfs toen gaf Allah de Almachtige mij de opdracht om zachtmoedigheid te betrachten. Als we objectief kijken, wie zijn we dan en wat is onze kennis? Als een mus zijn snavel in de oceaan zou steken, welke afname zou dat veroorzaken? Als een vogel uit de zee dringt en met zijn snavel op het water slaat, wat verschil maakt het? Evenzo is het beter voor ons dat, omdat we in werkelijkheid nederig zijn, we als stof blijven. Wanneer onze meester arrogantie en trots van ons afkeurt, waarom zouden we het dan aannemen? Voor ons is schande beter dan een dergelijke eer die goddelijke ontevredenheid oproept. Het is beter dat wij schande blijven verdragen dan Allah de Almachtige te mishagen.
Zo was elk woord en elke daad van hem doordrongen van nederigheid. Er was slechts één doel: het welbehagen van Allah Almachtige te verkrijgen, zijn boodschap aan de wereld over te brengen en zijn eenheid te vestigen. Keer op keer gaf hij ons hetzelfde advies: wees nederig, daarin ligt jullie welzijn. En het is juist deze eigenschap die jullie ook dichter bij Allah Almachtige zal brengen. Mogen Allah Almachtige ons in staat stellen de paden van nederigheid te bewandelen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر